Dit is het dus. Dit zit er te vol in een miljoen aan uit daadwerkelijk uitrekening werd om Chiki. Dat is wel een heel iets beetje. Dit is de norm, daar praten ze over. De Jong had nou haast 1 miljoen aaien op zijn hiem liggen. Het bedrijf zit op slot omdat er fipronil voelwaard bij zijn hin en aaien. Hij is bot teleurgesteld door de aanpak van de NVWA. Je doet je best om alles van elkaar te krijgen en van elkaar te houden en informatie te winnen en zo snel mogelijk alles op rit te krijgen. Alleen geven we totaal net mooi werken. Op wat voor manier net? Nou, door het een eeuwigheid van je een keer een uitslag krijgen van Monster, door het een eeuwigheid van je een keer in je team krijgen voordat ze Monster hellen. En door je eens een keer een Monster conform, via een andere partij conform de regeltjes die ze opstellen, nou, dan wordt dat direct eruit, want dan zijn het weer net hun regeltjes. En ze blijven steeds maar in hetzelfde verhaal om je. Hoewel het er niet begrijpt van de werkwijze van de NVWA, is de Jong net leuk. Ik kan net leuk worden, want ik weet net welk wie ik leuk worden moet. Want ja, je mailen wat en je krijgt nooit een antwoord. En als je een antwoord krijgt, dan ben je alleen maar protocolantwoorden. En meer internet mogelijk bij die mensen. Maar frustrerend is toch? Dit is ontzettend frustrerend, ja. De politiek had hem nou echt dwaande met de aaien-crisis. Maar daar verwachtte de Plompveehouder niet van. Nou, had ik zo hoe snel het meest verhoren wil dat ze dingen uitspraken doen. En dat is dezelfde grap met de NVWA verwacht ik er niks van.